Heb jij je ooit afgevraagd hoe het is om echt rijk te zijn? Nou, ik in ieder geval wel. Sommige mensen kunnen letterlijk alles doen wat ze leuk vinden. Terwijl ik allang blij ben als mijn boodschappen in de aanbieding zijn. En daar was ik echt helemaal klaar mee. Ik besloot mijn eigen plan te trekken en mezelf uit te dagen tot een challenge. Ik ga proberen om binnen 1 jaar miljonair te worden. En in deze video laat ik je precies zien wat er allemaal is gebeurd. Je zult erachter komen wat er allemaal goed en fout is gegaan dit jaar. En je zult te weten komen of het me daadwerkelijk gelukt is om deze challenge te halen. Dus pak wat popcorn, ga er goed voor zitten en dan neem ik je mee in dit avontuur. Oké, laten we beginnen bij het begin. Ik maakte al jarenlang video's als mijn beroep, maar ik wist dat ik daarmee niet zomaar deze challenge zou kunnen gaan halen. En daarom moest ik komen met een ander plan. Al jarenlang werd ik doodgegooid met allerlei advertenties over e-commerce, waarin iedereen zei dat je heel eenvoudig snel geld kon verdienen. En ik was overtuigd. Ik moet e-commerce gaan proberen om deze challenge te gaan halen. Maar deze challenge in mijn eentje aangaan is niet te doen. Ik had iemand nodig die me wilde helpen. Iemand die jarenlange ervaring binnen de e-commerce heeft en die me gegarandeerd kon helpen aan 1 miljoen. Maar ja, die persoon ken ik niet en dus vroeg ik Hugo, mijn broertje. We hadden een goed product nodig om te verkopen en we begonnen research te doen. Terwijl we mensen om ons heen spraken over ons plan, zei een kennis op een dag tegen ons: "Hey boys, ik heb nog wel wat kinderzitjes liggen." Bij hem lagen ze toch maar te verstoppen. Dus maakten we een deal dat wij ze voor hem gingen verkopen. Voor de verkoop van het product hadden we natuurlijk content nodig. En laat ik er net wat vanaf weten. Echter was er wel een probleem. We kennen letterlijk niemand met jonge kinderen. Het bleek blijkbaar best lastig te zijn om een kind voor een shoot te regelen. Dus we moesten met een creatieve oplossing komen. Weet je zeker dat we dit moeten doen? Wil je nog miljonair worden of niet? Oké, let's go. Go, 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 kom op. Go, go, go. Opa, we kunnen u ook nergens mee naartoe nemen. Kom. We staan hier op plaats delict waar vanmorgen op klaarlichte dag een kind is ontvoerd. Achter mij ziet u de politie nog volle bak bezig met het onderzoek, maar ze kunnen uiteraard nog niks zeggen hierover. Wel gaan de geruchten dat wannabe-YouTuber Stijn de Winter hierachter zit samen met zijn broer. Het kinderdagverblijf wil niet reageren, maar ze zijn natuurlijk... Maat, ik zei toch dat dit een dom idee was? Focus even en laat dat kind nou gewoon lachen. Oké. Ja? Stijn, je zit helemaal in je fantasie. Dit is helemaal niet zo gegaan. Nou ja, laten we maar behouden dat kinderen voor de kamer krijgen erg lastig was. Daarnaast merkten we dat we niet echt energie haalden uit dit idee, omdat het niet voelde als ons eigen project. En daarom gingen we terug naar de tekentafel. Na lang onderzoeken wat we het beste konden doen, zag Hugo dat de trend van ijsbaden steeds meer aan het toenemen was. En zo ontstond Serenity Performance. We zochten in China naar de juiste leverancier en plaatsten onze eerste order voor wat samples. Terwijl we wachten op onze levering, zag ik het wel helemaal voor me. Commercials maken voor mijn eigen brand. Oké guys, stilte op set en action! Introducing Serenity, the best ice baths in the world. So, what are you waiting for? Shop now at serenity.com. Maat! Maat! Na weken wachten waren onze samples eindelijk binnen. Er was echter één groot probleem. Oh. De kleuren op de samples waren allemaal verschillend en matchten totaal niet met het design dat we hadden aangeleverd. We hadden al eerder foto's ontvangen waar de kleuren er anders uitzagen, maar de leveranciers gaven toen aan dat het alleen zo leek, vanwege het licht in de fabriek. We planden meteen een meeting in met onze leveranciers om onze grote zorgen te bespreken. En dat ging ongeveer zo. Hey guys. Hallo. Thanks for meeting with us today. As you know, we're not really happy about the colors. 屌呢個鬼佬要講個顏色㗎。哎呀，大家煩啊，爭腰痛啊。Color we know cannot do anything. Bye bye. Bye. Nu denk je misschien dat dit weer een grap is, maar zo is het wel ongeveer echt gegaan.
We waren het vertrouwen kwijt in onze leverancier en in de tussentijd zagen we steeds meer concurrenten oppoppen. We wisten van tevoren al dat het een lastige opgave ging worden, gezien onze beperkte ervaring in e-com. En omdat we zoveel gedoe hadden om de producten naar Nederland toe te krijgen, zagen we eigenlijk nog maar één oplossing. Dropshippen. Ja, we kennen allemaal de reputatie die dropshippen heeft en we waren zelf ook sceptisch, maar we besloten het een kans te geven. We besteedden een aantal weken om erachter te komen hoe het precies werkte. We maakten onze eigen website en lanceerden de eerste producten en advertenties. En voor we het wisten, zagen we de eerste orders binnenkomen. Dit keer dacht ik het zeker te weten. We worden eindelijk rijk. Welcome, gentlemen. What can I do for you? Hi, we're looking for a watch. Yeah, something that suits us well. Ah, I got exactly what you're looking for. Let me see. I got this item for you, Nice. and this exclusive item for you. Sick! When I come around, round, they go. Yeah, when I come around, round, they go. When I step in your town, round, they go. Yeah, when I come around, round, they go. Yeah, it's going down, they go. Stijn, wat ben je aan het doen, man? We krijgen allemaal klachten binnen. Hè? Luister, dat is niet eens het grootste probleem. Tim Hofman staat voor de deur. Wat? Ja. Ja, hallo en welkom bij Boos, waar we boze mensen onboos proberen te maken en soms maken dropshippers net even te veel schulden. Toen de eerste klachten over de kwaliteit en de lange leeftijd binnenkwamen, dacht ik echt, waar de fuck zijn we mee bezig? Hugo en ik voelden ons zo slecht over deze klachten, waardoor we de website offline hebben gehaald en alle ontevreden klanten hun geld terug hebben gegeven. Het is zeker mogelijk om met dropshippen geld te verdienen, maar wij wilden onze morele waarden hier niet voor aan de kant zetten. Ik begon ook na te denken over het nut van deze challenge. Ik was met niks anders bezig dan het verdienen van geld. En op social media hoor je constant verhalen over financiële vrijheid en snel rijk worden, zodat je aan de slag kan gaan met hetgene wat je echt leuk vindt. Maar wat als je vrijheid al eerder kan ervaren? Wat als echte vrijheid ontstaat wanneer je iets doet waar je gelukkig van wordt? Los van hoeveel het oplevert. Dat is bijvoorbeeld exact de reden waarom ik ben begonnen met het maken van YouTube-video's. Ik besefte dat ik geen miljoenen nodig heb om te doen wat ik leuk vind. Dus stel jezelf eens de vraag. Als geld geen probleem was, wat zou je dan echt doen? Misschien is het tijd om daar niet langer op te wachten. In ieder geval, super bedankt voor het kijken naar deze video. Mocht je hem leuk hebben gevonden, vergeet natuurlijk niet even liken en te abonneren. En hopelijk zie ik je weer de volgende keer. It's a wrap. Nou, Stijn, mag ik kijken mijn paard terug? Ja. Ja, inderdaad. Thanks.